Een hele goede dag mensen en welkom terug bij deze nieuwe aflevering van de Vinted 19e Career Mode. We gaan daar verder in Monaco, ronde nummer 6 van het kampioenschap van aflevering 28. Als je de vorige aflevering gemist hebt in Spanje, dan zou ik die eerst even terughebben dat je deze gaat zien. Wil je meer afleveringen zien van de Vinted 19e Career Mode, druk dan gewoon op de abonneerknop. Schakel ook bij dit op alles aan. Nou, zoals je dus ziet hadden we eigenlijk 4 upgrades meegenomen, alleen 2 zijn er helaas gefaald. Aan de andere kant, we hebben wel een betere aerodynamische auto, want we hebben er 2 bij. Maar de andere teams hebben ook stappen gemaakt. En kijk maar, we zijn al gewoon achter Rich Energy terechtgekomen, wat niet goed is. Trouwens, in Canada komen er ook 2 goed upgrades. Dus ik ben benieuwd of die het wel gaan doen. Helaas is Monaco niet mijn favoriete circuit. Ik ben er ook niet zo goed in. Dus ik verwacht niet echt veel bijzonders van deze career mode. Maar dat geeft niks. We gaan gewoon door met de kwalificatie hier in Monaco. En we kijken wat het gaat worden en wat ik jullie kan opleveren. We gaan het dus zien. We are at one of the most difficult circuits on the racing calendar. Welcome to Monaco for today's Formula 1 qualifying. I want to talk briefly about the strategy in these qualifying sessions. Anthony Davidson, how can a driver adjust their approach to gain those critical extra tenths of a second? Well, qualifying isn't about adjusting your approach necessarily. It's more about trying to repeat a low fuel run that you've practiced prior to this session. You're looking for perfection on the lap, and that's hard to achieve if you're trying something new. There are some variables that can stand in your way, however. Track position or unexpected yellow flags, for example. Coupled with ever-changing track conditions, it's important to be out there at the right moment. But as a driver, you have to try and ignore these distractions and just keep your mind focused on that one perfect lap. Nou, we zijn inmiddels aanbeland bij de auto voor de kwalificatie voor de Grand Prix van Monaco. Zoals je dus al hebt gehoord, ik verwacht hier niet veel bijzonders. Ik denk niet dat wij hier kunnen strijden om de pole position. Want onze auto is niet goed, echt in de, goed in de bochten. Alhoewel, we hebben een goede downforce. Dus, wie weet. Ik ben ook benieuwd wat mijn teammaatje Nico Hulkenberg kan gaan doen. Ik hoor al auto's eruit gaan namelijk. Ik wacht nog eventjes, want misschien is het nog niet zo druk. En ja, je ziet het al. Ik ben bezig met een outlap en we gaan dus nu een tijd laten noteren. Weber heeft in de eerste sector een 18.8 laten noteren. Wij raken daar net niet de muur. Het was even close. De Leclerc met een 1.12.5. Dat is super snel van de Monegask. Die hier wil gaan schitteren voor zijn thuiswedstrijd. Dat weet ik nu al. Alles soepeltjes doorheen in Monaco voor Q1. Hopelijk kunnen we door naar Q2, maar ik ben er niet zeker van. Kijk eens hier. Een beetje te veel ingestuurd en we raakten de muur daar zelfs. Oh, dat was ook net die muur bij de exit van die laatste bocht. We zetten een 1.13.1 neer op 16e. Ik weet niet of dat genoeg is. We gaan het zien. Is dit genoeg? Want ik houd gewoon bij 1 lap. Ja, 16e, dat is goed. Ik denk dat we goed zitten, jongens. Ja, kijk maar, Verstappen op 1.4. Die redt het sowieso niet. De uitslag van Q1. We hebben het niet gehaald op een seconde. Gewoon de top 15 binnen een seconde van elkaar af. Hoe is het mogelijk? Hulkenberg heeft het wel gered. Dat betekent dat wij dus nu vanaf P16 in Monaco moeten gaan starten. Waar inhalen onmogelijk is. Dus dit wordt een moeilijke klus in Monaco. Ship. Ik wou shit zeggen, maar daar houdt het even niet op. Ach, jammer. En Hulkenberg is wel door. En Weber op 86.000ste niet in Q1. Maar dat is pas Q1. Ik weet niet dus wie de pole position heeft gepakt. Maar bizar dit. Heel bizar. Rivaliteit dus. We verliezen ten opzichte van Nico Hulkenberg. We winnen ten opzichte van Max Verstappen eigenlijk. Dat is best wel bizar dit. Research points zijn er niet zoveel helaas. Maar dat geeft niet. Van de Canada komen er gewoon 2 enorme grote upgrades. En de aerodynamica. Ik verwacht daar gewoon weer voor de pole position te kunnen strijden. Want die auto ligt Canada heel erg goed. De reputatie is wat gedaald. Maar dat geeft niks.
klimmen naar een Vettel toe en een sportsmanship. En dan gaan we kijken wat het gaat worden in de race. Ik kan je niks garanderen, maar ik denk dat het een gekhuis wordt. We gaan het zien in de race voor de GP van Monaco. Take a deep breath and enjoy the moment. It's a very special time of the season once again as we prepare for racing here this afternoon. There's no better test of driver, no more prestigious race to win, no bigger an occasion than the Monaco Grand Prix. The astonishing Circuit de Monaco is, for all intents and purposes, virtually unchanged since its inaugural race back in 1929. The faster cars of today, though, ensure the 19 corners past the casino and along the seafront remain as thrilling as ever. A 2.1 mile lap here takes us around an entire country, yet never more than inches from the race-ending barriers. Nou, de grid voor de grote race van Monaco. Met Lucas Weber op pole position. Daarachter Charles Leclerc. Uitstekend resultaat van de Duitser. Max Verstappen op plek 3. Lewis Hamilton op plek 4. Russell na 5. Bottas na 6. Perez 7. Vettel 8. Raikkonen 9. En Gasly zat er tot 10 af voor Haas. Ricciardo 11. Hülkenberg 12. Albon 13. Grosjean 14. Onszelf naar plek 15. Giovinazzi na 16. Magnussen 17. Stroll 18. Butler met een penalty naar plek 9. En Sainz zat er top 20 af voor Racing Point. Nou, dankjewel Jeff. Jeff zegt dit overigens elk jaar in de Formule 1 game. Dus ik weet wat ik moet doen. Het team zegt eerst naar de soft en dan naar de hypers. Terwijl ik eens denk, nee, ik wil nu hard gaan pushen. Hard naar voren gaan komen. Dus we gaan een andere strategie doen. We nemen volgens mij ook wat extra fuel mee in de auto. Ja hoor. Flink wat. Dat zou gewoon voldoende moeten zijn. En we gaan dus laten zien of we het ook kunnen waarmaken. Want de lampen zijn officieel voor de grote prijs van Monaco Career aflevering 28. En we zijn onderweg. En de lampen die hingen wat vast liggen. Want dat is in Baku. En we hebben een betere start dan Romain Grosjean. Die zit al gelijk aan onze zijkant. We kunnen hier een duikel maken naar Alexander Albon. Is er ook voorbij. We hebben een bocht afgesneden. Blijkbaar. Albon zit hier nog steeds naast ons. Albon zit hier nog steeds naast ons. Dat is wielbanger gewoon met een Brit. En Albon die duikel. Bom, daarom is het gelijk gewoon en raakt daar net niet de haas van Romain Grosjean. Of sorry, de Renault van Daniel Ricciardo. Albon? Nee, helaas niet. Ik moet daar even achteruit gaan om mijn volvlucht te kunnen sparen. Nu wordt het hier krapjes. Het wordt hier krapjes. Iedereen rijdt langzaam. Het is geel aan het einde van Mirabeau. We zitten hier nog steeds in de kont van Alexander Albon. De tunnel. Niet ons voordeel, want de andere jongens hebben een betere exit. Plek 14 nog steeds. En nu wordt dit een optocht, want in Monaco kan je niet goed inhalen. Wat best wel jammer is. That's a strong start. Nou, toch zegt Jeff dat wij een goede start hebben gemaakt. Opmerkelijk dus. Albon. Kijken we hier aan de binnenkant, maar dat lukt helaas niet, want Albon blokkeert naar ons en we raken het muurtje. Weber met een 1.17.1. Hij is snel onderweg. Onszelf dus niet volgens mij snel. Met een 1.25.8. Het gat naar Albon is inmiddels halve seconde. Het gat naar Grosjean is 17e. De gearbox gaan we in Canada namelijk vervangen. Dus dat boeit niet of we die helemaal nu kapot rijden. Die kan nog gewoon mee met de race. We zitten nog steeds achter de taai. Alexander Albon. Groen in sector 1. Dat is goed. Inmiddels ronde nummer 4. En daar komen we met een aanval op Alexander Albon. Maar Albon verdedigt hier hard. En wij duwen hem als het ware gewoon wat naar buiten. Maar Albon die bewoog nog wat naar rechts. Dat was super close met de Thai. Sorry, met de Brit. Ja, inmiddels ronde nummer 5. Voor ons Romain Grosjean. Achter ons dus Alexander Albon. Gat is naar beide 1.8. Ja, ongeveer anderhalve seconde. Oh, voorvleugel, schade? Vraagteken? Nee. Gelukkig. Gelukkig. Weber lijkt nog volgens mij de grote prijs. Ricciardo dus voor ons. Ricciardo voor ons en we raakten weer een muur. We moeten wel oppassen hoor.
Ronde nummer 5 nog steeds aan het einde van deze knik en we raken de muur. En dat is einde wedstrijd voor ons in Monaco. Wat is er gebeurd? Vraagteken. We gaan dus kijken in de herhaling. We zijn aan boord dus bij ons. Wat is er gebeurd? Deze bocht neem ik goed. Oh ja, ik raak de muur en daardoor raak ik dus de andere muur. Ja, ik weet het. Ik heb iets te vroeg ingestuurd. Daardoor kwam ik niet goed uit. Raakte ik de muur van de ene laatste bocht. En toucheerde ik dus die andere muur waar het bord DRS op staat. Helaas. De allereerste nulscore van ons dit seizoen. En het leven is hard. Het leven is ontzettend hard hier in nog in 2019. Helaas. Helaas. So, another fantastic victory for Williams today. Tell me, Ant, how did they manage to achieve this win? Well, I think it was clear what the main contributing factor out on the track was today, speed. I know it sounds like an obvious thing to say, Crofty, but fast cars win races, and we saw that today with our winner. So here they come now, with Williams leading the way to the podium. A hard-fought victory for the team today, and one I'm sure they'll savour. It's Williams, today's winners. Nou, Weber wint dus de wedstrijd. Dat is dus een allereerste overwinning in de Formule 1. Charles Leclerc na P2 en Verstappen maakt het podium compleet. 1, 2 en 3. Hülkenberg naar de punten. Ja hoor, de Duitser flikt het. En we hebben nu een voorsprong van slechts 19 punten op Lewis Hamilton. De constructeurs, 64 punten verschil. Dat maakt niks uit. Ik wil alleen die drivers titel winnen. Ferrari klimt naar voren. Daar moeten we ook een rekening mee houden in Canada. En ja. Het was een spannende wedstrijd. Dat vond ik met Weber uiteindelijk als winnaar. Had ik ook verwacht, want de Duitsers starten dus vanaf pole position. Dan is het altijd makkelijk hier in Monaco. Dus ja. Bad luck today. That must be incredibly disappointing. Ja, klopt. Ik ben eigenlijk ook teleurgesteld in mezelf. It must be devastating to not make it to the end of a race like this. Ja, eigenlijk wel. Eigenlijk wel. Judging from today's race, it must be pretty hard to fend off Devin when he wants to pass. Ja, tuurlijk. Het is altijd moeilijk als je Devin Butler blokkeert, maar dan gaat hij altijd lopen zeuren, dus ik doe even een showmanship. Sorry, Devin. Het is goed voor hem, hij verdient dit. Ja, en de allereerste overwinning van Lucas Weber. Proficiat kerel. Mijn felicitaties dus aan zijn adres. Your old teammate had a much better race this weekend. Do you think we can expect more wins? Ik denk het wel, de Williams die is uitstekend. Kijk maar in de R&D-tree. Het is gewoon een topauto. En hij doet gewoon zijn best. En meer dan zijn best kan hij Great. Gewoon niet doen. Well, dankjewel Claire. De resultaten van dus de wedstrijd in Monte Carlo. We verliezen ten opzichte van Nico Hulkenberg. We verliezen ten opzichte van Max Verstappen. Omdat ik dus niet ben gefinished. De resource points zijn er niet zoveel. Maar in Canada komen er twee grote upgrades. Team goal is dus niet behaald. Vanwege die crash. De reputatie is flink gedaald bij de teams en ook bij mijn huidige team, Alfa Romeo. We dalen wat naar een hoekie. Ik neem wat naar een sportsmanship toe. Was that performance? Come on, this isn't bumper cars at the fairground. Your results and conduct here matter, so pay more attention. We can't afford too many bla bla bla, Emma, shut the fuck up. Looks like one of your nou, na het review van Emma gaan we gewoon door in Canada. Dit was dus voor die mensen, ik hoop dat je genoten hebt. Als je genoten hebt, benoot dan met een like. Wil je meer afleveringen zien op het internet in 18 Korea, moet je drukken op de abonneerknop en schakelijk bij de op alles aan. En ik heb je van mij mist.
reageer wat beter kan op het worden. Doe gewoon een like omhoog als je genoten hebt. En volgende keer op de social media links in de beschrijving. Dan zou ik zeggen, fijne dag verder. En tot de volgende keer bij Winter 2019. We gaan verder in Canada.